Nee. Ik heb wel gezoend, maar nee, ik heb geen relaties met jou. Jij moet het ook weer altijd weer zulke gekke dingen. Nee, echt niet. Nee, ik heb het wel niks gehouden. Yo, het is goed, vriend. Kom eraan. Echt, hè? De vrouwen zijn altijd. De vrouwen zijn altijd. Hey, maar ik zeg altijd beter te laat dan nooit. Ja, hoe is het? Goed? Ja? Hola. Hola, ¿cómo estás? Muy bien, ¿y tú? Je bent Spaans, hè? Ja, klopt. Geboren, hè? Ja. In Barcelona? Ja. Klopt. En je ouders, zijn die ook Spaans dan? Mijn moeder is Spaans en mijn vader is Nederlands. Een combi. Maar zelf dan daar in Barcelona geboren, ja, klopt. Oké. Ik weet dus nooit wat je met je riem moet doen. Moet je het dan zo doen als je klein bent? Je moet gewoon alles uitdoen. Alles uitdoen? Oké, dat wordt wel heel spannend dan. Dan woon je alleen hier? Ja. Oh, gezellig. Kijk, dit is mijn autootje. Mooi. Ja. Oh, gaat goed, hè? Ja. Wat verdikken we wel. Kom je wel eens in Rotterdam? Ja joh, vaak. Maar ben je druk? Laatste tijd wat minder druk. Omdat ik zelf even een shitperiode achter de rug heb gehad. Waarom? Eerst een auto-ongeluk gehad waarbij ik gelukkig heel uit ben gekomen op de snelweg. Ja. Ben je? Daarom ook een nieuwe auto. Ja. Yeah. Daarna een inbraak gehad in mijn woning op 14 februari. Dus dat was mijn Valentijns cadeautje. Nee. Ja. Dus daarom, ik vind altijd, social media heeft altijd twee kanten. En iedereen denkt altijd maar, alles is positief en leuk. Ja, nee, maar is toch zo? Ja. Nee, ja. Nee, dat nee, sowieso. Alle, ja, ik hoorde wel. Nee, die had ik toevallig niet. Dus, nee, maar wel allemaal tassen. Meen je niet? Ja, klootzakken. Ja. En die auto gelukkig, hoe gebeurde dat dan? Nee, toevallig was ik zelf in Amsterdam bij een vriendinnetje van mij. Okay. Dus toen gebeurde het ook, toen werd ik gebeld, een hele hijsa. Gewoon met jouw auto? Nee, ik was met mijn auto in Amsterdam. Ik bleef ook daar slapen bij de vriendin van mij. En toen inbraak. Werd ik daar, ja, tijdens de inbraak, ja. Wat een business stap. Ja. Kijk, dat is wel kloot, misschien had je iets op social media gezet. Nee, ik had dus die dag toevallig niks erop gezet waar ik was, met wie ik was, noem maar. Koud? Nee, we eigenlijk ook. Lekker? Ja. Anders doe ik zo'n jasje uit. Misschien moet je even afkoelen. Heb je net geschoren? Nee. Huh? Nee, zo. Lijkt het maar zo. Ja, gaat. Nee, tegenwoordig doen we aan laser, hè? Dus dat is het allemaal niet meer nodig. Oh, die laser, ja? Ja. Kinilijn ook? Alles. Ja, dat is toch handig? Hey, maar dat is wel mooi kut, dat er ingebroken is. Dat gewoon, ja. dat iemand in je huis is geweest. Ja. Oh, en ik had altijd, dus ik heb altijd gezegd, joh, dat is mijn grootste nachtmerrie en dat overkomt me hopelijk niet. En je hebt als persoon altijd een idee hoe zoiets kan zijn. En ik wil niet helemaal nu negatief gaan, want ik ben totaal niet negatief. Maar het heeft echt wel een impact in mijn leven. Ja, ik heb daar echt wel daar gezeten en ik ben nu weer langzaam weer aan het klimmen. Dus sowieso, daarom ben ik ook tegenwoordig nog even op social media even helemaal low-key. Ja, want ik zag helemaal niks. Ik zag niks. De laatste die je gepost was 7 november of zo. Maar wel story dus, dan. Ik houd elke dag in de gaten. Ja. Doe jij je huiswerk? Ja, ik moet een beetje kijken wat jij wat doet en zo. Ja. Wij hebben geen vriend. Oeh, ik wist dat deze vraag. Wel weer relatie. Godsamme. Ik ben nu al, wat is het? Mijn laatste vriendje was een of andere mafkees die daarna aan Love Island heeft meegedaan. Oh. Maar goed, dat is nu denk ik bijna 4 jaar geleden. En sindsdien vrijgezel. Ik ben wel veel serieus met iemand aan het daten. Leuk. Maar we kunnen het nog geen label geven. Oké. Nog niet. En is maar het, ik doe altijd step by step. Hij ook step by step. Je bent, hoe kan je dan verleidster worden? Je bent een nette meid, toch? Ik ben zeker nette meid. Ja. Zeker. Je doet niks verkeerd en zo. Nee, zeker niet. Hoe word je dan verleidster in Temptation? Ja, de grootste grap is, iedereen denkt altijd, oh ja, je schrijft je in voor dat soort dingen. Maar dat is dus helemaal niet waar. Nee? Ik woonde toen op Ibiza. Ik heb 4 jaar op Ibiza gewoond, samen met mijn beste vriendin. En ik werkte toen in de events en ik postte altijd al gekke filmpjes van het leven daar. En ik had al eerder aan een tv-programma meegedaan, hè? Take Me Out. Oh ja, ja. En aan een nacht met je ex. Ja, ook ingezeten. Ja. En zij hebben mij gewoon in de gaten gehouden. En toen op een gegeven moment werd ik toegevoegd, toen was namelijk nog Facebook-tijd, werd ik toegevoegd door een castingdirecteur van RTL.
En toen zei die vriendin van mij, ja, accepteer, ik ben benieuwd, want dat kon je in die bio zien. En ik keek eigenlijk nooit op dat soort programma's. Nee. Zij kende al die programma's en zij wist het helemaal. En ik ging altijd naast haar liggen en dan op bed. En dan zei ik altijd, ja, maar ik zou het zo doen of ik zou het zo doen. En zij zei altijd, jij hebt zo'n grote mondtas. Ik zeg, nou ja, we zien het wel. Nou, toen kwam natuurlijk dat diegene mij had toegevoegd. Toen hebben we nog geskyped en heel veel met elkaar erover gehad. Ja. Ik heb toen zeker niet gelijk ja gezegd. Want ik wist zelf niet waar ik in terecht zou komen. Ja. Maar toen dacht ik op een gegeven moment, joh, aan het einde van het seizoen van Ibiza, dus rond oktober, dat een beetje echt eindigt. Dan heb je in principe een zwart gat qua op het eiland om niks te doen. Ja. En toen dacht ik, weet je wat, Tas, fuck it, doe het gewoon. En eigenlijk zei ik tegen haar, weet je wat, als jij mij een ticket boekt naar Bangkok, want het werd in Bangkok opgenomen. Oh, mooi. Dan let's go. Yeah. Let's go with the flow, zeg ik altijd wel. En ook Bangkok? Ook gedaan? Ja, nee. Ik heb wel gezoend, maar nee, ik heb geen racisme nou. Jij moet het ook weer altijd weer zulke gekke dingen. Nee. Echt niet. Nee, ik heb het wel netjes gehouden. Vind ik. Ja, netjes. Alleen gezoend. Alleen gezoend. Op een heftige manier. Heftige manier? Ja. Hoe ging dat? Nee, ja. Nee, ik ga zeker niet voordoen. Nee. Nee, maar dat vind ik dus eigenlijk wel het bijzondere. Ja. Of het heftige van tv. Mensen denken altijd maar, oh ja, dan heb je seks gehad. Omdat ze een fragmentje eronder zetten en knippen en plakken. Ja. Maar mensen die dus daar nooit aan mee hebben gedaan, die beseffen niet in wat voor een rollercoaster je terechtkomt. Want ook al zeg je dat wel, een tv bepaalt uiteindelijk wat voor fragmenten en wat voor geluidjes dingen worden gezien. En ik moet zeggen dat ik zelf er eigenlijk best wel goed uit ben gekomen. Maar ik weet meiden uit mijn jaar, nou, die hebben echt tot dreigementen in hun Instagram en weet ik wat gehad. Ja, daarom. Dus het is echt wel een rollercoaster wat ook weer een negatief iets heeft. Oh, watertje, dankjewel. Ja, wat er ook weer achter zit. Ja. Oké, okay, en dus, jij hebt dat niet gehad? Gelukkig niet. Die dreigementen van wat? Van meiden of zo? Of van, nee, ja, meiden. Volgens mij had een van die meiden die had toen er de boobies laten zien. Yeah. Ja, en toen hadden ze, ja, tuurlijk, het is niet slim, I know. Maar volgens mij had zij iets van dreigementen ook gehad van andere mensen. Spoor jij wel? Want zij was ook een. Ze had een bepaalde cultuur waar dat dus niet in mag. Okay, zodoende, had het er allemaal mee te maken. Ja, het was wel heel heftig hoor. Dus okay. Dat vind ik dan ook weer sneu dat dat dus ook zo'n zijde heeft. Yeah. En dat is hetzelfde als. Weet je, er komen wel eens mensen nog steeds naar mij toe elke dag van, joh, hoe was dat? En zou je het aanraden? Zou je het nog een keer doen? Yeah. Kijk, ik heb nergens spijt van. Weet je, ik doe dingen uiteindelijk in. Ja, de dingen die je doet in het leven, dat maak je tot de persoon wie je bent, weet je, de ervaringen. Ja, zeker. Dat heb jij waarschijnlijk ook. Ja, 100%. Maar er zit ook zeker een keerzijde aan tv. En zeker aan reality programs, dat soort dingen. Ja, want ik had het ook, ja. Daarom ook dit van die inbraak. Blijkbaar heb ik misschien te veel op mijn social media. Of het zijn mensen die je herkennen van de stad. Als je een keer een drankje gaat doen, ja, dan word je achtervolgd. En dan gebeurt dit soort dingen. Ja, ja, dat is gewoon super naar. Heb je geen hond? Nee. Ik zou het wel willen trouwens, wel gezellig. Ja. Maar aan de andere kant vind ik het ook weer zielig, want ik reis ook heel veel. Dat is echt mijn lievelingshobby. Ja, en dan, dat zou ik wel zielig vinden voor die hond om elke keer maar naar iedereen te brengen. Hey, je rijdt lekker de file in. Godverdomme, zat ik wat hier in dat Rotterdam, joh. Kutstad. Ja, maar er is hier ook echt altijd wat te doen. Oh, is het nou kutstad? Nee, ik ben hier vaak, joh. Leuke stad. Je had eigenlijk de boulevard over moeten gaan, dan had je de hele skyline. Ja, maar nu kan ik gewoon rustig met jou praten. Ja, dat is waar. Want dan moet ik altijd opletten, want nu kan die auto rijdt gewoon zelf. Dan kan ik jou gewoon aankijken. Ja, dat is waar. Ja, maar dit is een nieuwe auto, toch? Ja, een nieuwe. Ja, leuk. Vind je hem mooi? Ja, ik vind hem heel mooi. Wil je een keer rijden? Lekker groot ding. Nou, ik zeg doen. Oké, is goed. Gaan we zo even omruilen. Oké. Maar we gaan eerst even koffie halen bij in Gouda. Ga ik altijd. Hou je van koffie trouwens? Ja, tuurlijk. Oh, ja, ja. Dan halen we eerst een kopje koffie daarbij. Ja, ik zeg al, ja, tuurlijk. Starbucks. Ik heb een vriendinnetje van mij. Die drinkt dus geen koffie. Dat vind ik zo bijzonder. Waarom niet? Ja, dat weet ik niet. Die is echt een theepersoon. Oh, ik niet. Ik moet elke dag ochtend ik ook, om te koffie. Starten. Ja. Ja, ik ook. Ik ook. En dan, ik hou echt van koffiemomentjes. Vind ik vind ik gezellig. Heb jij ook koffie thuis? Ik heb zeker koffie thuis. Ik kon ook net zo goed daar komen drinken. Ja, kon ook. Dat kon ook, ja. Oh. Hey, maar dat vriendje, is dat uit Rotterdam? Of uit Amsterdam? Nee, uit Arnhem. Arnhem, ik kom uit Arnhem. Niet? Ja joh, ik ben daar in Arnhem geboren. Ja, dag. 100%. Echt? Ja. Oh, wat grappig. Ja. Oh, nou. Ja, ik ga geen namen noemen, maar wie weet ken je hem wel. Hoe oud is hij? Hij is 36. Misschien ken ik hem. Ja, misschien wel. Ja, maar is klein. Ja, laat foto zien. Ik zit toch niet op de camera te zien. Nee, dat sowieso niet. Laat zien. Even kijken. Geen privé maakfoto's. Nee, die heb ik niet. Nee, met dat soort dingen moet je ook tegenwoordig oppassen. Nee, ik ken hem niet. Hoe heet hij?
Nee, dat ga ik niet zeggen. Nee, die ga je het sowieso opzetten. Nee, dan vermoordt hij me. Nee. Oh, nee, hij heeft die vermoord. Is een groot. Nee, zo, nou, ik hoop het niet. Dat lijkt me echt tegenwoordig echt heel erg. Moet je niet zijn naam zeggen, dan weet iedereen. Dat nee, is vrouw, nee, of die vrouw. Nee, gelukkig niet. Maar tegenwoordig hoor je wel echt gekke verhalen hoor. Ja, over dat soort dingen. Nee. Alsjeblieft. Vergeet gaan het dingen. Maar jij hebt toch een relatie van 6 jaar gehad, toch? Nee, ik heb een relatie van bijna 5 jaar gehad. Ja. Dat was maar een van mijn eerste vriendjes. Ja. En dat was gewoon een jongen uit Rotterdam? Was een jongen uit Rotterdam, super aardige gast, leuke tijd gehad. Maar ik moet zeggen, weet je, wij zijn op een gegeven moment gewoon, toen was ik ook te jong, uit elkaar gegroeid. Ja, ja, ja. En toen waren we ook gewoon meer broers, zus. Je moet nog genieten, ja. Ja, dan, weet je, en dat is ook prima. Weet je, als ik hem ook zie, dan is het ook gewoon normaal, we kunnen gewoon elkaar goed. Ja, en hij is ook gelukkig nu met een andere vrouw, heb ook een kindje, weet je. Dus dat gun ik hem ook van harte, om het zo te zeggen. Maar Ibiza, met hem had ik trouwens die een nacht met je ex gedaan op programma. Oh. En hoe lang is dat geleden, dat programma? Dat is wel heel lang geleden hoor. Je wordt weer een keer tijd hè, dat je een nieuw programma gaat doen. Ja, ik weet het. Meerdere mensen zeiden dat al. Wat sorry, het is bijna niks man. Alleen maar een beetje trainen en... Ja, een beetje genieten van het leven. Nou, nu sowieso even weer de oude tas worden. Ja? Want natuurlijk, want sinds die inbraak... De oude tas. Nee, dit is nog een van de tassen die ik over heb. Laat ik het zo zeggen. Ja, deze had ze laten staan. Die vonden ze niet mooi. Volgens mij had ik deze bij mezelf. Nee, ja, het was echt dramatisch. Nee joh, maar ook wat je allemaal dan ook qua schade in je woning. Ja, dus ik trek alles omver. Want ik woon er nog niet eens een jaar. Oh. En ik heb bijna dus eigenlijk al die tijd verbouwd. Nou, en dan kon ik nu weer opnieuw beginnen. Ze zijn via het balkon zijn ze binnengekomen. Er moet toch wel alles gesloopt. Moet iemand zijn die wist dat jij weg was of zo. En de politie, ja, ik snap wel dat ze dat niet expres doen, maar die hebben dus de voorkant even ingetrapt. Dus voor de achter helemaal kapot. Meen je niet? Ja. Oh, omdat ze dachten, misschien zitten ze nog erin. Ja, of dat dachten ze wel. Ja, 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 dan trappen ze die deur in. Ja. Hey, ben je nou, ik zeg je toch bij die clipopname van ons? Ja, hey, die is leuk geworden. Leuk, ja, dat wilde ik nog zeggen. Ik had hem er net nog heel tijd in mijn hoofd. Ja? Ja, want ik liet hem aan mijn moeder zien. Gelukkig heb je hem niet in je mond. Nee. Oh jezus, het is ook echt zo dronken. Ja, dat wordt zeker dronken. Ja. Dat is bij Temptation, dan ben je ook 24-7 dronken. Ja, ja, zuipen hè? Ja, dat moet toch? Dat weten mensen ook niet, maar je wordt daar gewoon continu... gepusht om te drinken, want wat doe je met drank op? Dan ga je domme dingen doen, dan ga je domme dingen zeggen. Juist, kijk maar naar mij. Ja, heb je daar ervaring mee? Ja joh. Wil je erover praten? Nee, maar ik heb wel eens dat ik dan mensen iets beloof en dan geef ik mijn nummer en dan de volgende ochtend ben ik nog niet eens wakker, hebben ze me al geappt van en die had gisteren dit en dat gezegd. Oh, kan je dat dit doen en dat? Dan denk je, shit. Maar ben je dan ook zo iemand die het dan ook gewoon echt vergeet wat je echt hebt gezegd en gedaan? Ja, sommige dingen wel. Maar dan moet ik echt lam zijn. Weet je. Ja. Dan ben ik echt. Maar dat vind ik dus wel altijd dus het gevaarlijke van. Ik ook. Ik zeg niet dat ik de heilige Maria ben hoor. Maar ik vind dat wel altijd een dingetje dat ik denk. Yeah. Ja, als je te veel drinkt, dan heb je op een gegeven moment een momentje dat ben je al te ver. Daarom blijf ik thuis nu. Gewoon thuis drinken. Ik ga niet meer weg. Ja, en dan pak je ook de auto niet. Dus dat is niet verstandig. Nee, precies. Maar ik heb wel altijd een chauffeurtje, maar gewoon. Lekker thuis zitten en dan... Dikke dansen met je chauffeur. Ja. Oh, ik heb een chauffeur. Ik heb een chauffeur. Ja. Oh, chauffeur. En die rijdt maar deur. Hoor. Oh, hey, maar ik had wel verwacht dat je in lingerie kwam, man. In lingerie? Ja. Oh ja, dat had natuurlijk ook heel normaal geweest. Ja, hadden wel echt veel kijkers gepakt. Hi, ook wel. Andy. Ja. En kom hier als je dat gedaan hebt, dan zie je, het was alles... Dan had het wel viral gegaan, denk ik. Ja, dan had het wel viral. Dan kun je er wel de vara laten gaan. Jeetje. Wat gek. Nee. Nee, maar die Jefferson, hè? Was het toch? Ja. Maar jij doet niks. Je hebt ook geen one night stands en zo, hoorde ik net. Hoe heb je dat gehoord? In een interview. Ja, dat klopt eigenlijk. Ja, hè? Nou, ik moet wel zeggen, ik heb het wel ooit één keer gehad. Ja. Maar ik ben daar geen fan van. Want dan denk ik, ik had toen echt de dag daarna dat ik echt dacht, waarom heb ik dat gedaan? Ik heb er spijt van. Je kent bijna iemand niet. Je hebt totaal geen klik, totaal niet goed. Nee. Waarom zou je dat ook doen? Puur seks. Ja, alleen dat, daar vind ik geen reet aan om zo te zeggen. Nee. En een vinger in je reet vind je ook niks aan. Nee. Dat was toch wel. Ja, klopt. Ja, dat filmpje heb je ook goed gezien. Ik ga er niet zomaar dingen zeggen. Dat heb ik gewoon van jou gehoord. Nee, dat klopt. Ik weet welk filmpje jij het over hebt. Ja. Dat het YouTube filmpje met... Ja. Jij was blij dat het afgelopen was. Zo. God, zo. Jij ook, hè? Oh, dat was ook een opname toen hadden ze me gevraagd van... Ja, lijkt het je leuk om naar dit hotel te komen? En dan gaan we... Dat was ook voor een YouTube kanaal die ze hadden. Ja. En dan gaan we allemaal vragen in die trend. Ik zeg van ja, waarom ook niet, weet je. Ik kan overal over praten. Ik schaam me voor niks. Dus ik zie het wel.
En zodoende waren dit soort vragen. Ja, ja. Die waren wel intens. Nee, die waren intens, hè? Ja. Maar ik zag wel aan jou dat jij wel echt wel. Daarom zei ik dat je net meisje was. Je zag, kijk, je doet bijna niks. Geen one night stands, geen vinger in je kont en geen. Weet ik het allemaal niet. Ja. Dus, ja, dat is, maar dat, wat ik al zei net, want mensen denken dan dat je daar aan meedoet aan zo'n programma, ja, dat je slet bent of zo. Juist, nou ja. Dankjewel. Ik ben zo blij dat jij dit zegt. Ik, ja. Weet je wat ik echt haat aan de. Ik weet niet of dat het alleen de Nederlandse mentaliteit is, maar iedereen plaatst je zo erg in een hokje tegenwoordig. Ja. En naar mijn mening lijkt het echt met de dag erg te worden. Ik zag jouw post net van dat je alle hokjes kapot maakt. Ja, dat klopt. Maar dat is, ja, dat is echt zo. Ik vind dat zo stom. Weet je hoe vaak mensen er naar mij toe komen en dan zeggen ze: hey, maar in het echt ben jij best wel leuk of aardig. Ja. En dan zeg ik, ja, maar hoezo zou ik niet aardig zijn dan? Of waarom zou ik hatelijk tegen jou beginnen? Ja, ja, ik zeg, ik ben gewoon Tas. En of je me wel mag of niet mag, ja, dat is jouw probleem. Ja. Maar ik ben met iedereen gewoon hetzelfde en real. En ja, natuurlijk, als jij mij iets flikt wat ik niet oké vind, ja, dan kan ik wel gemeen uit de hoek komen. Of scherp uit de hoek komen. Maar verder, waarom zou ik... Kijk, ik ben geen allemansvriend, dat zeg ik niet. Maar ik vind, waarom moet jij altijd gemeen beginnen of hatelijk met iemand beginnen? Ik hou daar gewoon respect voor iedereen. Ja, heb gewoon respect met elkaar. Ja, dat is belangrijk. En daarom vind ik het ook zo jammer dat als jij met zo'n programma hebt meegedaan, omdat dat toevallig op je pad komt, dan moet jij ook maar zo zijn. Of dan moet jij ook maar een slet zijn. Of dan moet je ook maar dingen hebben gedaan. Nee, sorry. Nee, dat zou ben je. Ja, dat vind ik wel echt heel jammer. Ja, maar dat is ook zo. Want heel veel mensen die... Die zeggen dat gewoon, oh, je hebt meegemaakt, ja, die slet van dit en dat. Ja. Niet over jou, maar gewoon in het algemeen. Nee. Eens. Dus ja, dat is zonde. En maar. Ik moet zeggen, kijk, ik ben dan zelf Spaans-Nederlands. Ja. Ik kom heel veel in Spanje, omdat ook mijn familie daar woont. En heel veel ook op Ibiza, omdat ook heel veel vrienden. En ik heb daar natuurlijk gewoond. Maar ik moet zeggen, dan de mentaliteit die je dan daar hebt, dat vind ik zo relaxed. Ja, man. Dat eiland heeft ook iets magisch, ja, weet je. Gewoon, en, oh, ja, fijn, hè? Gewoon, weet je kan daar lopen hoe je wil, je kan zonder make-up, met tasje, zonder... En in Nederland vind ik echt, als jij ergens heen gaat, ik weet niet of jij dat ook zo ervaart als man, je moet dan bepaalde sieraden om hebben, of een klokje om hebben, of je moet een bepaalde tas hebben, of anders hoor je er maar niet bij. Ja. Of als je maar een keer geen make-up op hebt, ben je ziek. Ja. Gaat het eigenlijk wel met je? Ja, dan denk ik... Heb je stress? Waarom? Ja. Ja, laat mensen gewoon in hun waarde. Nee, weet je, leef en laat leven. Aperolletje. Ja, reclame voor Aperol. Ja, was wel echt een gezellige dag. En hey, jullie hadden toen ook echt mooi weer, zeg. Ja, wat een geluksvogels. Oh, maar ik had een kater, jongen. Schreetje. Ja? Ja, ik kwam daar aan, ochtend zo. Niet. Ik zeg tegen mij, moet je Aperolletje? Ik zeg, doe maar. Mijn ogen gingen helemaal zo. Had ik echt? Twee Aperolletjes. Oeh, wat is ik helemaal... Ja? Ja. Ik ga eerst gaat het weer. Oké. Okay. Je komt nu wel heel eng dichtbij. Ja, sorry, ik moet eventjes. In mijn comfort. En mijn vrouw ook. Hè? Ja, ik ken het. Zeg zo. Ja, ik vreemde. Zeg zo, ga ze aan de kant. Aan de kant. Ja? Je zit in mijn aura. Ja, in de aura. Ja. Ja. Nou, ik heb dat toevallig op maandag. Dan doe ik altijd boksen en een boksles. En dan komt iemand heel dichtbij en dan denk ik, oké, nee, ga aan de kant. Ja? Ja. Oh, doe je boksen ook? Ja, doe ik ook. Gewoon boksen. Pas op. Ook. Ja. Ja. Ja, nee, gewoon boksen. Niet kickboksen. En dat doe je één keer in de week? Ja, dat wel. Oké. Okay. Een beetje mee bij. Gewoon op de pads of zo? Ja, of op de boksbal of met elkaar een beetje sparren. Oeh, dat ding begint opeens omhoog. Dat ding ging opeens omhoog. Wat? Dit ding. Oh! Schrik me dood. Ik zal te kijken, ik denk, wat gaat omhoog? Nee! Nee, maar dat gaat automatisch hier. Oh, dat is allemaal een gekkigheid, joh. Sorry. Er zit alles in, op en aan. Op en aan. Oké. Okay. Ja, dus lekker man. Dus maar hoe vaak sport je dan in de week? Nou, ik sport sowieso elke ochtend op een lege maag. Oh. Dan doe ik buikspierkwartier en dat thuis. Ja, dat doe ik gewoon thuis. Dus elke dag? Minuutjes, elke dag. Oké. Okay. Ja, en dan doe ik boksen af en toe, padellen af en toe. Dus dan boksen elke week natuurlijk, gewoon één keer in de week. Padellen af en toe. En dan die fitness. Ga je dat doen? Dan. Ja. Ja, super. Leuk. Zo blijf je bezig. Ja, dus doe je thuis... Houd je van de straat. Ja, houd je van de straat. Zeg maar voor de rest dan, wat doe je dan? Kijk, als je alleen maar sport, hè, wat doe je voor de rest thuis dan? Chillen. Nee. Ja? Ja, nee. En wat doe je thuis dan? Nee, ik moet zeggen, ik ben dus bijna nooit thuis. Hm. Ik ben altijd maar on the road, of dan ben ik bij vriendinnen, of... ja, heel veel vriendinnen van mij die hebben kleintjes, dus dan ga je daar weer langs bij je tante Tas. Ja, dat soort dingen. Die mensen komen uit Rotterdam ook? Sommigen wonen in Rotterdam, sommigen ook in Willemstad.
elke paar Amsterdam. Ik heb ze eigenlijk overal een beetje. En hoe vaak ga je naar Arnhem? Ik probeer zo vaak mogelijk. Of hij probeert naar mij. Nee, ik moet zeggen, hij komt weer terug hoor. Jij bent echt zo. We proberen elkaar gewoon, want we hebben het allebei heel druk. Ja. Gewoon ook met social life of zakelijk, of noem maar op. En dan proberen we gewoon een middenweg in te vinden om elkaar wel zo vaak mogelijk te zien. Binnenkort woon jij in Arnhem? Binnenkort woon ik in Arnhem. Nou, dat weet ik niet. Vind je Arnhem een leuke stad? Ik vind Arnhem zeker een leuke stad. Ja. Zeker. Ja. Leuk. Ook omdat het ook iets anders is dan Rotterdam en Amsterdam. Dat, kijk mij, ik ben dit. Dat je daar houdt dus helemaal niet van. Nee. En dat heb je daar volgens mij niet echt. Nee. Gewoon wat relaxer. Zo is het. Dat heb je allemaal niet nodig. Nee, maar mensen die hebben een bewijsdrang en zo. Ja, als ik dat draag, dan hoor ik erbij. En ja, dat is het juiste woord. Bewijsdrang. Ja, bewijsdrang. Ja. Meer wat geleerd, hè? Ja. Nou, je leert ook nog, hè? Jeetje. En wat zou jij zelf een programma willen presenteren of filmen? Oh, nou, dat lijkt me eigenlijk wel leuk. Goede tijden, slechte tijden. Jessica. Kijk, ik moet wel zeggen, ik ben dat seksachtige gedoe, reality show, daar ben ik wel een beetje klaar mee, moet ik zeggen. Want dan blijf je nog steeds in die scene, of in die hoek. Dus al komt zoiets als dat, hoe heet dat in? Bijvoorbeeld Expeditie Robinson, waarom niet? Ja, weet je, ik vind het heel erg gaaf dan om jezelf dan denk ik tegen te komen hoe ver je in kan gaan. De Verraders ook wel wat voor jou. Volgens mij ben je De Verraders. De Verraders? Ken ik die? Ja? Ik weet niet of die ken, hoor. Ja, ik kijk dus niet veel tv. Nee. Want ik zit bijna nooit thuis op de bank. Hm. Echt weinig. Ja. Echt hoor. Ja, maar ik ben ook niet zo van heel veel programma's kijken. Nee, ik vind het gezellig om bijvoorbeeld langs vrienden te gaan en even een wijntje uit te gaan doen. Ja. Of een drankje of iets. Ja, je bent echt... Maar is het ik ben echt gezellig. Maar is het ook niet omdat je dan alleen bent? Ook. Dus dat denk ik ook, ja, tuurlijk. Dat je weg wilt? Wat? Nee, dat je weg wilt, omdat je alleen thuis te kijken. Ja, nee, natuurlijk. Want ik vind een dag alleen thuis natuurlijk prima. Yeah. Maar ik ben niet iemand die dagen alleen kan zijn. Nee. Ik zeg niet dat ik nooit alleen kan zijn. Ik vind het soms ook heerlijk om even gewoon lekker een rondje te lopen en noem maar op. Maar ik ben wel iemand die... Ik zoek de gezelligheid op. Yeah, ik vind het leuk om met mijn vrienden te zijn en... je gedachten of iets te delen of gewoon lekker kletsen of een drankje hier en daar te doen of lekker eten. Heb je dat ook gezien met die sigaret dan? Wat dan? Dat filmpje niet gezien? Nee. Dat was in Nederland ook volgens mij. Die gozer die vroeg een sigaret aan die andere persoon en zo. Die zei die jongen, nee, heb ik niet voor je. Pak die gelijk een mes. Echt? Die gelijk te steken. Ja. Oh, nee, die jongens rennen voor zijn leven. Dan ben je gek, jongen. Omdat je geen sigaret wil geven. Zijn jouw sigaretten, als jij het wil geven, dan geef je ze. Ja, tuurlijk. En anders niet. En gelijk een mes pakken. Ja, maar daarom, ik vind het echt. Ik vraag me echt wel af. Ik vind het echt wel eng. Waar gaat het heen? Ja, daarom, jongen. Ik heb ook dochters en zo. Want jij hebt gewoon kids. Tuurlijk. En hoe oud zijn je? Mijn oudste is 21. Oh, oké. Dus die al. En jongste? De jongste is 10 en 11. Ja, dus daar maak ik me dus wel zorgen om. Ook. Ik heb dus laatst, was gewoon in mijn auto, had ik toevallig een keer de radio aan. En daar kwam volgens mij 538 was het een interview aan kinderen van 14, 15 jaar. En dat het nu normaal is, dus een mes om naar school mee te nemen. Want zij hebben geleerd vanuit huis uit dat zij de eerste moeten zijn. Oh. Nou, sorry hoor, maar toen ik 14, 15 was, was ik vroeger aan het voetballen of was ik hut aan het bouwen. Kwam ik altijd vies thuis qua, weet ik veel, modder of weet ik. Gras, en dan denk ik, waar gaat dat heen? Ik vind het heel heftig. Ik heb dan zelf geen kids. Het lijkt me heel leuk om hem wel ooit te hebben. Ja. Maar met dit soort verhalen denk ik wel, ik weet niet, waar moet je dan tegenwoordig zitten? Ben je misschien blij dat je geen kind hebt? Ja, of waar moet je dan zometeen tegenwoordig je kind op school zetten? Ja. Dat vraag ik me af. Daarom. Het is steeds gek, joh. Maar ja, nu weer positief. Ja, positief. We zijn anders thuis. Dan blijven we. En dan ga je lekker zo in de tuin chillen. Ja. En dan ga ik hier eerst even dadelijk. Ga je een aperolletje erbij pakken? Aperolletje, zeker. Zet je het nummertje op. Heb je aperolletjes gehad trouwens? Heb je geen fles mee gekregen? Nee. Kan niet, hè? Dat kan niet. Zou ik wel even regelen? Oh, nou, dat zou ik je zeker. Een hele grote heb je, hè? Echt? Ja, een hele grote. Je hebt echt zo'n super grote fles van aperol. Oh, nou. Die moeten we hebben. Jullie moeten zeker hebben. Ga ik regelen. Oké, dat is ook echt heel leuk. Aperolletje! Ja. We hebben gewoon optreden. Hey, maar wat leuk! We hebben één boeking al, hè? Wesley kon niet. Wesley zit in Ibiza. Dus komt hij toch even vanuit Ibiza. Anders hadden wij al... gewoon vanuit Ibiza komen voor je boeking. Op en neer vliegen, man. Want waar is het?
Ja, het is nu. Eerst hebben we de 14e Ude op zo'n festival. En dan daarna hadden we gewoon een boeking staan. Echt? Ja, kijk wat ik zo doe. Echt? Ja, kijk. Oh, dit heb ik echt nog nooit. Gek, hè? En wat gebeurt als je het ook doet? Als ik zo doe, gaat die andere zender pakken. Als ik als er een nummer, ja. Oh, wat gaaf. Dit heb ik echt nog nooit gezien. Ik moet hem even uitzetten, want ik praat heel veel met mijn handen. Ik lijk wel wat Italiaans. Wat een elektronica, Ja, elektronica. Elektronica. Even kijken. Moesten we hier af, hè? Nee, je mag de volgende. Strandkapelle. Oh, nee, wel. Gewoon een geintje. Nee, je maakt me zenuwachtig. Ja, dat weet ik. Ja, vaker. Hey, maar, waar was ik nog gebleven? Oh, de optreden. Ja, optreden. Ude. Allemaal gaan. En Wilfred, ja, Wilfred. Kom je ook? Nou, als jij me uitnodigt, kom ik ook kijken. Vind ik wel gezellig. Ja, is goed. Dat vind ik echt leuk. Doen we een reunietje. Ja, goed, ja, is leuk. Allemaal weer met z'n allen zo. Nee, wat echt Wilfred gezellig. Is zo wild, joh. Die vindt dat zo mooi, hè? Ja, die is helemaal wild, joh. Die vindt dat zo mooi om op te treden. Maar die hebben altijd een microfoon bij zich ook. Oh, echt? Ja, die vindt hij geweldig. En de karaoke en zo. We zijn wel eens weer stappen, joh. Gaat hij elke bar? Ja. Gaat hij achter de bar, ze pakt hij die microfoon. Gaat hij zingen. Maar ik wist helemaal niet dat jullie konden zingen, jongens. Jullie zijn echt van alle markten thuis. Alle markten. Westen kan echt goed zingen, hoor. Echt? Ja, Westen kan goed zingen. Is het wat, die stripclub? Oh. Ik heb geen idee. Oh, dus ook u? Ja. Is ook u? Club? Ook u? Oh, ja, wel. Ja, ik ben er ooit één keer geweest. Ja? Gewoon als schijntje. En het was toen wel. Het was gewoon een gekke grappige avond. Maar ik moet zeggen dat die en de Lido, dat zijn wel de bekenden van Rotterdam, ja. Heb je nog één in Rotterdam? Ja, je hebt heel veel in Rotterdam. Daar ben ik nog niet geweest. Ja. Wie weet moet je er een keer gaan. Nee, dat zie je helemaal niet in Nederland volgens mij veel, hoor, stripclubs. Niet? Nee, joh, helemaal niet. Volgens mij in Rotterdam en Amsterdam heb je misschien eentje. Echt? Maar ik zie het nooit. Oh, je hebt wel een stukje in Rotterdam waar je volgens mij vier bij elkaar. Een beetje, zit een soort vierkantje. Echt? Dat is wel wat. Ja. Kijk, nu heb je zo meteen de hele skyline van Rotterdam. Dat is het mooie, vind ik. Het is als je van een... Ik ben wel eens van de snelweg afgekomen en op de snelweg rek en dan zag ik in de verte zag ik dan de skyline, weet je wel. Ja, kijk, dat was echt mooi. Ja. Alleen ik moet wel zeggen, eerlijk, ik vind het stappen in Amsterdam leuker als in Rotterdam. Ja? Ja, want in Rotterdam heb je echt soort van die gangsters en echt kijk mij aan de bar. Ja, ik hou daar gewoon niet van. En in Amsterdam heb je gewoon meer gemixt. Ja, maar dat is ook veel. Ik denk dat ook meer in Amsterdam meer... mensen van buitenaf, weet je wel, die komen daarheen. Ja. En ook toeristen veel. En, ik denk Rotterdam ook wel, maar niet zo heel veel zoals in Amsterdam. Nee. Dus dan heb je hier meer de lokale mensen en in Amsterdam heb je meer die outsiders. Ook. En misschien omdat ik in Rotterdam ook wel in veel clubs vroeger heb gewerkt, echt way back toen ik 18 was. Was je danseres? Ben ik ook geweest. Weet je niet? Ja, ook gedaan. Godsamme, je bent heel veel in je leven, man. Ik ben eigenlijk altijd een beetje een vliegende kip van alles wat... Yeah. Alles leuk, namelijk. Mooi, hè? Dat is wel een beetje mijn probleem, eigenlijk. Ik vind dingen eventjes leuk. Heel niet te lang. Nee, precies. Net zoals wat jij zei, in Nederland vind ik even leuk. Nu wil ik weer even weg. Ja. Zet je weer even. Even wat anders. Energy, new energy. Oh. Wat is dat? Die gasten zaten naar jou te kijken. Oh! Hey, ik ken het. Ik kan niet door. Ik ga even vissen. Oh, dankjewel. Even een knuffeltje. Ah, lieve schat. Dat was gezellig. Ja, was heel gezellig. Neem je koffie mee? Ja, doe ik. Tas. Echt. Dankjewel 60. Voor het ritje. 60. En de gezelligheid. 60. 60. 60. 60. Spaans. 60. Seks. Sekso. Sekso? Ja. Ja, echt? Hoe zit dat tongetje? Barcelona. Nee, sekso. Barcelona. Barcelona. Ja. Nou, bedankt. Het was gezellig. Hey, dankjewel. Doe rustig aan. Doe ik. Doei. Jij ook. En sport je. Ja, dankjewel. Doei. Ga ik zo meteen nog wel even doen, ja. Ja? Dat is wel voor je, ja. Ik kan sporten. Ja, precies. Waarom ga je niet hardlopen lekker in de zon? Ja, dat kan wel. Wil je nog bruin erbij ook? Ja, precies. Je bent al lekker bruin. Ja, hè? Helemaal, of? Ja, helemaal. Nee. Oh, bepaalde plekken niet. Nee. Hey, doei.